De vlaggen uit met de squaltos dromen. Een bekend beeld deze dagen. Juster en Joert binnen de uitslagen bekend maken van de examens van het middelbaar onderwijs. Doch zakken dit hier meer leerlingen als verliezen hier. Als gevolg van een strengere landelijke exameneersk. Vooral op het VMBO-T is het aantal zakkenleerlingen heger. Op Goornskwallen zelfs 14% meer als verliezen hier. We wisten natuurlijk dat al een paar jaar dat deze nieuwe examennormen eraan kwamen. Dus daar hebben we ook wel aan gewerkt. Maar het valt natuurlijk altijd tegen als het dan ook eigenlijk op sommige plekken de waarheid wordt. Bij theoretisch voor Pieter Jelles ongeveer een 8% meer ben die zak binnen als vorig jaar. Dat valt net daar. Nee, dat liep het op dit stuit tot een prutte. Maar goed, dat moet ik geanalyseerd worden. Waar zit dat in? Het is het eerste tijdvak. Er ben ik altijd nog die een herkansing nemen kunnen. En ja, dus ik ga ervan uit eigenlijk dat cijfer nog wel wat beter wordt. Vanmiddag worden ook steeds maar de eindexamenresultaten bekend van HAVO-VWO. Hoe liep het dat? Wij zien wel een effect van de nieuwe regeling. Zo'n 3% van de HAVO-leerlingen is meer gezakt dan we gewend waren op basis van de regeling. En bij het ateneum zien we toch 7% meer gezakt dan we hadden gedacht in de eerste ronde. Door de nieuwe regels zag je dat hier examenkandidaten die verliezen hier met dezelfde cijfers wolslagenwijze zoenen. De leerling kan onvoldwaandes net langer compenseren met hegere cijfers op orenvakken. Het scheelt niet veel of ik was gezakt. Echt weer? Ja, door die nieuwe regel. Dus... Dat is wel heel lokkig. Ja, echt wel. De groei van het tal zakken leerlingen had ook gevolgen voor de squalm. Het christelijk onderwijs waagt het nou de taallettingseersken aan te scherpen. Voor sommige niveaus zal dat wel betekenen dat niet de leerlingen die nu nog bijvoorbeeld een MAVO of een TL-stroom in kunnen, dat die misschien minder snel in die stroom terecht zouden komen. De selectie wordt strenger. Ik denk dat dat wel een van de effecten zal zijn. Kijk, en tegelijkertijd zullen de leerlingen denk ik ook wat harder gaan werken. Dat is natuurlijk mooi meegenomen.